Hey en welkom op het kanaal van het Rina Walibi meisje. Ik ben vandaag weer een dagje in Walibi en ik ga jullie uiteraard weer meenemen. En ik sta hier eigenlijk al meteen bij de eerste attractie van vandaag en dat is namelijk Lost Gravity. Nou, het is nog redelijk rustig eigenlijk. De rij begint denk ik ergens daar in de container. Het is hartstikke mooi weer vandaag, dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Het is wel nog steeds best wel fris, maar het ziet er een stuk beter uit dan vorige week. De wachtrij van Lost Gravity is verder eigenlijk helemaal niks veranderd, ondanks dat Zero Zone natuurlijk is aangepakt omdat Lost Gravity natuurlijk al gethematiseerd was voorheen. En je moet wel, meestal loop je hier snel voorbij, behalve tijdens Freyness, maar hier zit ook natuurlijk alles ondersteboven op zijn kop. En ook wat je hier altijd, zeg maar, dit stuk van de roltrap, dat trilde altijd heel erg hard. Maar dat heb ik echt al een hele lange tijd niet zien werken. Al vond ik het altijd best wel naar om erop te staan, maar het is altijd super grappig. Maar ja, ik denk dus dat dat stuk is. Normaal zag je hier natuurlijk een filmpje en momenteel laten ze eigenlijk alleen het logo van Lost Gravity zien en het logo van Walibi Holland. Ik heb hier al een tijdje niet in de wachtrij gestaan, als ik heel erg eerlijk ben. Dus ja, je ziet nu eigenlijk gewoon dit. Oh, en dat. Ik krijg het idee dat de wachtrij misschien een beetje opstartproblemen heeft. Want hier staan de lampen ook uit in de wachtrij. En dat, ja, best wel jammer natuurlijk, want het geeft natuurlijk altijd een heel erg mooi effect. Maar ik ben gisteren nog in Lost Gravity geweest en toen deed hij het wel. Dus misschien hebben ze dus wat probleempjes met opstarten ervan. Dat je in Lost Gravity. Nogmaals, ik ben er gisteren ook in geweest. Gisteren zat ik helemaal voorin. Of helemaal voorin. Zijn er twee rijen. Nou, vandaag zaten we achterin. Maar ja, was jouw eerste ritje? Vond je ervan? Ja, ik vond het een goed ritje. Ja, ik vond het oprecht ook een goed ritje. Normaal ben ik niet de grootste fan van achterin tegenwoordig. Omdat Lost Gravity niet meer zo soepel is als in het begin. En vooral de eerste airtime hier kan best wel onsoepel zijn. Maar nee, het was echt een fijne rit. Trouwens, de shop van Lost Gravity is eigenlijk dezelfde merch die je zeg maar ook in de Babshop ziet. Ze hebben dit wel ook helemaal vernieuwd en zo. Dat ziet er allemaal een stuk leuker uit. Wat trouwens best wel heel leuk is, dat ik nog niet verteld heb in de video, is dat ze hier dus een soort klein waterspuitje hebben. Een soort fonteintje hebben ze hier neergezet. Dus daardoor is het hier eigenlijk ook standaard nat in het park. Wij waren net bijna slachtoffer. Vandaar dat ik er dus even een shot over wilde maken. Dat jullie wilden vertellen, want wij liepen echt net daar. En toen kwam er echt allemaal water naar beneden hier. En wij schrokken ons dood. Dus ja, voor nu is het nog wel ietsjes te koud. Maar voor in de zomer zal het zeker ook wel een hele leuke vorm zijn van verkoeling. We lopen hier trouwens dus ondertussen door Zero Zone. En Sietse die heeft Zero Zone nog helemaal niet gezien. Ik zag al je eerste reactie. We zijn net wel door het begin daar gelopen. Maar ja, hier is natuurlijk het meeste aan de gang. Dus ik ben echt benieuwd. Wat, we gaan even een klein rondje lopen dan. Nou, hier vond je al wat van. Vertel. Ja. Nou ja, op mij gaat het niet veranderd geworden, want ik vond het wel perfect. Ja. Ja, ik heb zoiets van... Dus je vond het voorheen wel gewoon mooier? Ja, ik vond het voorheen mooier. Ik vind het heel chaotisch geworden. Ja, ik snap wel wat je bedoelt. Het is veel. Mijn hele mening heb ik hier natuurlijk al over gegeven, dus daar ga ik jullie echt niet mee vervelen. Maar in principe, als ze alleen het bord van Neurogen weg hadden gehaald, had ik het al helemaal prima gevonden. Want dit hele gebouw is letterlijk nog opgeknapt in 2017. Vooral het kleurenschema is gewoon, het is heel veel zeg maar. Dus ik snap echt wel wat je bedoelt, ja, daarmee. Ik vind het ook niet echt meer passen bij het clinic thema. Nee, maar... Het hele bord van de clinic is überhaupt weggehaald. Ja. Maar de clinic is er dus wel gewoon nog. En zover ik weet gaat die ook gewoon weer open dit jaar. Zeker omdat de coronamaatregelen weg zijn. Dus het hele ziekenhuisthema is dus weg. En ergens snap ik het wel, want het past natuurlijk niet bij de rest van Zero Zone. Maar aan de andere kant, als ze er juist wat meer een ziekenhuis van hadden gemaakt, was het ook weer geloofwaardig. Omdat ziekenhuizen natuurlijk ook gewoon in steden en in dorpjes staan. En hier is natuurlijk een natuurramp gebeurd. Ze hadden hier nog wel gewoon dat ziekenhuisthema in principe kunnen behouden, maar... Ik snap wel dat ze wat dingetjes hebben toegevoegd, maar ja, ik weet niet. Ik vind vooral het kleurenschema best wel heftig, maar Oké, ja, nou, algemene indruk. Verbetering of niet? Ja, zo zit ik ook een beetje, ja. Het ziet er goed uit, het is prima, maar het had wel beter gekund. Ja, oké. Ja, ik weet van sommige dingen dus niet zo goed of ik het een verbetering vind, maar oké, ik heb mijn hele mening erover gegeven. Nogmaals, Festivalization is gewoon niet helemaal mijn cup of tea. Sommige dingen vind ik dus wel leuk. Sommige dingen vind ik echt... Nou, laat maar. Maar in ieder geval... Wij hebben gereserveerd voor de Spiro Sound. Dus ja, wij hebben gereserveerd voor de Spiro Sound. Dus daar gaan we nu naartoe. Ja. Vertel, wat zie je? Ik heb hem dus niks verteld, maar je zag het zelf al. Europalaan. Ja, dat is van de Efteling. Herken je de andere plekken ook, of dat niet?
Nee? Nou, ik zal je vertellen. Het zijn allemaal haltes van andere pretparken. Dus Slagharen staat erbij, Duinrel, Drievliet, de Efteling dus, Toverland en de eindhalte is dus Walibi Holland. Ja, dat is leuk, hè? Dus je moet gewoon bij Walibi zijn. Nou, Phoebe was al weggehaald, maar nu hebben ze Walibi ook weggehaald, die normaal hier op het podium staat. Ik weet niet wat daarmee aan de hand was. Nogmaals, Phoebe was omgevallen en die had ook haar arm gebroken. Dat zag er allemaal heel sneu uit. Maar ze hebben Walibi ook weggehaald. Verder staan alle figuren er nog, dus waarschijnlijk is er iets mee aan de hand. En bij Splash Battle ziet het er al meteen weer een stuk levendiger uit. Alle watereffecten staan aan, behalve de waterval. Maar ik weet überhaupt niet of ze die nog wel eens aanzetten. Ik heb vaak gehad dat daar heb je zeg maar een soort waterval, hier in die tunnel. Word je zeiknat van, is echt vreselijk. Maar ik heb heel vaak gehad dat die aanstond, maar 9 van de 10 keer zat die eigenlijk uit. Ik denk dat ze die alleen aanzetten op hele hete zomerdagen. Maar dan is het ook wel oprecht heel erg verfrissend, want je wordt echt zeiknat in Splash Battle. Dus het is echt wel advies om vooral in Splash Battle te gaan als het dus echt super warm is. Maar Splash Battle is als het goed is nu nog gesloten. Volgens mij gaat die wel open vandaag, het ziet er althans wel zo uit dat die gaat draaien. En het is nog steeds echt veel te koud voor waterattracties, vind ik zelf. Maar het ziet er wel een stuk beter uit. Apple Studio Sound, zijn we alweer bij de Express. Wel een beetje jammer, want de muziek deed het niet bij Studio Sound. En ik had al eerder benoemd in een video dat het dus wel vaker zo is aan het begin van het seizoen. Dat de muziek het niet doet van Speedo Sound. In het eerste weekend deed het wel. Nu helaas dus weer niet. Beetje jammer. Ritervaring is dan toch iets anders. Maar goed, alsnog een super fijne rit gehad. We zaten bijna voor in. En bij de Express is het ook niet zo druk. In de Express geweest en het was echt een super fijne rit, moet ik zeggen. We zaten helemaal achterin weer en achterin is bij de Express eerlijk gezegd wel mijn favoriete plek om te zitten. Vond jij het ook een fijne rit? Ja, zeker. Want dat was je eerste rit. Ja, Express is jouw favoriet, hè? Dat is mijn favoriet. Ja. Weer genoten. Zeker. Perfect. Perfect. 10 out of 10. 11 out of 10. 11 out of 10. Ja. Wat ook een positief puntje is om te benoemen is dat alle effecten het weer deden bij de Express. Zeg maar helemaal aan het einde van de rit, dan heb je zeg maar de metro die zeg maar op je botst. En die deed het gewoon weer. En het vuur deed het ook. Dus dat is weer echt helemaal top. Want het is vorig jaar echt heel erg lang kapot geweest. Of het stond in ieder geval niet aan. Wel vind ik het jammer dat ze dus nog steeds die geluidseffecten daar hebben weggehaald. En die lichteffecten die deden het dan weer niet. Dus dat is wel weer een beetje jammer. En de lounge deed het ook gewoon. Gisteren was het zo dat de geluiden van de lounge niet deden. Vandaag deed het wel weer. Dus misschien dat het gisteren uitstond. Ik heb eigenlijk echt geen idee. Maar dus dat is weer goed om te zien. Ook lekker in Latour. En daar is de trein. Daar ben ik ook nog in geweest. Maar... ja, hij stopt trouwens ook weer hier. Ik weet niet of dat vorig jaar nou ook al zo was, want met Friday Night rijdt het treintje 9 van 10 keer niet. Maar hij stopt nu ook weer hier. Normaal deed hij dat niet vanwege corona, geloof ik. Dus nu stopt hij wel weer gewoon hier in Watt Plaza. En wij hebben lekker rondje gehad in de tour. Ja jongens, achtbaan haar. Dat was juist uit Condor. Wat vond je ervan? Ik heb de hele tijd mijn bril bezig gehouden. Oh ja, ja hij dus was vergeten dat zijn bril af te zetten. Dus die heeft de hele rit echt gewoon zo gezeten. Ik heb niks van de rit meegekregen. Ja, nou ja. Je rug wel, denk ik. Nou, mijn nek ook. Je nek ook. Ja, ik... Condor heeft natuurlijk nieuwe treinen, maar... ja, ik weet niet zo erg in hoeverre ik het een verbetering vind. Ik bedoel, de oude treinen vond ik sowieso mooier, denk ik. Maar wat ik fijn vond aan de oude trein is dat ze op niet constant strakker gingen. Bij deze beugels heb je echt dat ze steeds strakker gaan zitten. Zeker rondom je benen. Dus dat vind ik wat minder. En je kan je nergens vasthouden. En bij Condor vind ik het juist fijn om me vast te houden. Niet omdat ik het eng vind. Maar dan heb je wat meer stabiliteit, zeg maar, tijdens de rit. En dat heb je nu echt helemaal niet meer. Maar het fijnste is wel dat je je hoofd niet meer stoot. Dat is wel echt een groot pluspunt. Ondertussen zijn we weer aangekomen bij Goliath. En dan hoeven we eigenlijk alleen nog maar een team. Dan hebben we alle 8 banen gehad voor vandaag. Maar we gaan sommige waarschijnlijk vast nog wel een keertje doen. Wij komen juist uit Goliath. En ondertussen lopen we al in de rij van Merlin's Magic Castle. Dus we gaan weer even de thee bij Merlijn. Hebben we zin in. Lekker op de koffie. Ritje Goliath was echt fantastisch trouwens. Het is ook echt zulk mooi weer vandaag. Het is echt perfect achtbaan weer. Ik heb nu zelfs mijn jas uit.
Dus ik ben heel erg tevreden, kan ik zeggen. Bij Murden ook kunnen we nu meteen instappen. Het is super rustig vandaag. Dus ja, echt perfect dagje Walibi. Wat ook wel goed is om trouwens even op te merken, is dat dus aan de andere kant waar het kasteel kapot was, zeg maar bij de Vos, dat is dus gemaakt. En dat had ik ook aan jullie laten zien. Maar wat mij dus niet was opgevallen, is dat ze dus waarschijnlijk dezelfde artiest of artiesten hebben gevraagd die dit allemaal hebben gemaakt. Want ik dacht dus dat ze eerst gewoon iets randoms hadden gespoten, geschilderd. Maar het is echt wel gewoon hetzelfde als voorheen, zeg maar, hoe de Vos er nu uitziet. Dus ik vraag me echt af of ze dus dezelfde artiesten hebben gevraagd die dit allemaal hebben gemaakt. Of dat ze gewoon iemand anders ervoor hebben gevraagd. Als ze dezelfde artiesten hebben gevraagd, ja, best wel netjes van ze. We lopen ondertussen wel graag van hun teen. Dus zoals jullie kunnen zien, staat echt vrijwel niemand. We hebben 30 minuutjes in de virtuele wachtrij gestaan, maar we zijn tussendoor dus, zoals jullie konden zien, in Merlin geweest. De rook doet het helaas nog steeds niet. En ook weet ik trouwens nu, een beetje dom eigenlijk, van de vorige video zei ik dus dat de projectie uitstond in, van Merlin, maar dat hebben ze er standaard uitgezet. Om dus meer het effect te creëren dat Merlijn zeg maar overal in het huis is en zodat niet maar één kant van de mensen zeg maar, dat alleen die kant Merlijn kan zien. Want als je helemaal aan de andere kant zit, dan zie je Merlijn eigenlijk ook helemaal niet op die projectie. Dus dat hebben ze dus standaard uitgezet. En verder zag alles er weer goed uit. Sluit alleen je riem en laat de beugel open. Een medewerker zal de beugel sluiten. Attention, fasten only your seatbelt and leave your lap bar open. An employee will close the lap bar for you. Wij hebben zojuist echt een fantastische rit in het eend gehad. Ik moet ook echt zeggen dat alle ritjes die ik vandaag in de achtbaan heb gehad, zijn de beste ritjes tot nu toe voor mij. En nou ben ik nog niet super vaak natuurlijk in de attracties geweest dit jaar, want het is nog maar het tweede weekend dat ze open zijn. Behalve Speed of Sound, dat was de eerste keer wel beter, omdat de muziek toen aanstond. Maar ja, nee, jij ook. Het eerste rit in het eend weer. Hoe voel je? Nou, ik voel me fantastisch. Het was een hele goede rit. Ja, oprecht. Hij reed lekker door. Het was echt een hele soepele rit. Heel fijn. En het is ook zodanig rustig, 0 minuten special, dus wij hebben zoiets van, weet je, we gaan ook meteen special, ben ik ook nog niet in geweest. Dus die pakken we ook meteen mee. Nou, helaas doet het geluid van special het nog steeds niet. Maar de attractie zelf doet het wel en daar gaat het om. Het laatste wat jullie hebben gezien is Space Shot en dat ging verder helemaal prima natuurlijk. We zijn ook nog weer een keertje in de Express geweest, we hebben nog een paar andere attracties gedaan. Bij deze wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En jullie zullen Sietse vast ook wel weer snel een keertje terugzien. Dus bij deze heel erg bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende keer.